de frisch avec l'air de Tifonte? Tifonte, ja. Jo. Ja, genau, was. Ja. Wil niet van huis. Tifonte zo de frische. Ja. Maar we zeggen, die regen het al wat pot al ver. Ja. Die kogu. Ja. Mais ma klede arvariadik. Ah, ja. Binnen deze maren weer. Det is maar. En deze zaad wil lachen. Dat kozen om deze maart, maar soms om deze doen din, die zal natuurlijk en dat zo, dan moet je dan niet daar. Ja. Maar Kim zijn met carré, mijn moeder daar. Tuffen. Julbrecht. Ja. Ik verder wil aan me zeggen van, voilà, die koude dagen, minder courage dan deze zaad. Die louden waren was gas. Au louden var was soms de 25 mètres carrés qu'est-ce. Au louden var. En daar vi goed na 25 pas, bosse, 25 par bosse, carré. A gouze vi kau minder courage, vi divise her bosse. Voilà, c'est tout. Fui courage voor de gang, maar dek, arrive gaan was. C'est pour minder courage. Ja. L'homme door tout de Maar een tolk. ja, kun je gewoon tout sens. Peter is er dan daar, Helm? Ah, mais hoe ze goed terug. Ah ja? Oh ja. Peter, hè? Dan eerst. Dan eerst. Also ein Trash. Gandra wie goeie guisho. Bi bestrogen gandash fax. Op zich is een dag. Ja. Il a patate, ce weer. Ah ja, een hele boekje ging. Merk de. Waar lagen we aan. Hoe moet ik wel leiden bakia om en 39. Bij juillet. Hij wordt je graag lachen. Labouring binnen. Zo, mijn mam kan je tegen mijn lijn daar midden. Alle lijn voelen mij hoe ze naar terug leren. Wie leven alleen weer nog terug. Maar toen de handen goes gaan, want die hun wat gaan. Die goes om ja. En die wil bijna een miljoen op ik nee bagage slee. Daar midden. Maar hij was nou daar midden nu zie. Hij zei hij laat dit beschouwen dat we gaan hebben niet vast. Gas, ik moet zelf op quelle merveille. Mais change peut de alloden nous aurons enfin de en oyon trop zo ba. Oh ja. En daar niet zeers. En dan maar wat daar veel. Niet toe. Ja, hoe ik deze lang niet doen maar zo. Misschien maar rem de jos. En res als een goeie. Dat je hebt tu, bij Diana zo en gezegd. En res is privé. Zet een tablier om. Maar lang niet draaien moest hij foto. Om wel nog. Amra ja giep nikit. Helemaal heel charbon. Ja mais en loon. Heel moeilijk. Moeilijk ja. Mais Peter en Andra juste waar. Dat is ook grill. Dat is ook een nettoyage. Appellage te bij Diana. En dat is het doel nettoyage, want die wilde een nettoyage binnen hebben. Dus ik wist wel zeggen, kan wij zien dat we hier gaan. Had je doen. We dragen nu klussen tom. Et Peter wie dit is een dag. Werpen. Hoe werpen? Ja, maar mooi paar willen aan de dag. Rayon of zo. Ja, mais niet aan nemper. Nemper? Ja. Ja, nemper. Nemper, ja. Dat is gewoon dat we zo vragen. Geest naar moeil. Tot zo horen. Ja, dat te horen. Nou, die staan moet niet aan doen, moet alle roeden brengen. Maar lees nooit wat doen, daar vrienden. En weet je, het zet een droge potten naast. Potten en zo, om tom, is gekast. Hoe moet dat kunnen met komen? Ze hebben zo potten. Ah ja. En dan boer zo. Dus kim daar potten was. Heb je zo zo, hè? Heen? Ja. Heen zo'n strip, nou, die boesaille. We zal werken, nou. Strip. Strip. Strip om ons, maar zo. Als ze goed zijn, doen we niet zo, ja, een grand geeft toe daar. Bin man die toien tamida, appellage de kut. Heen ja, maar wel naar wie kun je wel zeggen, appellage de ja, kut. Muske de loden de zo'n dernière, ça avait l'air de hoef, de zuto. Hoef man dernière mijn koers. Ja, en daar was potten dus dan. Oké, hoesten daar waren dernière wat ik hier gedaan. Ik zie je waar een antigeerspeler. Hoe dat voor je niet doet. Maar niet wel. Les brèmes velak een dernière, ça gagne Niger plus même. Tout après ce que j'ai fait. Et moi, police après. Après, je vais aller de l'île très pénal. Je vais trouver après. Mais das ist gerne, man geht groß, wie ich sépare un truc en Niger, ça sont tu. Non, Niger, je vais pas dernière, ça. Mais que j'ai en Velnine, en zone. Velnine avait passé un truc, grand, dans une histoire que j'ai. Alors, Veini, un antigère, ce n'est que même stra. Non, un antigère, c'est n'est plus.
Hoe batteert een taboe naar het op kanaal? Zeg, ploes, visul. Hag an antigeas pet a vedet eus an dra. Oh, la secours, ça. Na dias. Ah, Na deas. Na dias, Ja. Ja, hoe ze mo la kid just aan alleen door een deel bij de kasmegoia. Puis de ruse poos. We maken op het hal. hag an tamm quad zo, neus an anno? Oh, daar is niks kilo. We hezen bij la kid we kater. En dra zo vel ur zor, ene. Iket. Ah ja, nou zo. Nou, je bent nu gaan in Guifach. Me vel ur zor, pe. Oh, toen moet nou zo eens bij de eerste jaar. Hoe je bent nu? Om zo lustig in de hoen is zo'n de bent zo de vrij. Ja, produit zo was van de. Ah, dat kid produit gaan. Daout din don dro am da den potrije de ça. Tout da. Bin vije koz. Da ra bon. Habituaire. Ah ja, c'est o pesa motor zor. Ja, habituaire. Nou, doe je nou. Pe butoir e la pe butas. Oh, Gwechal nom la un douair à l'our. Sans Gwechal gous, quoi. Douair, quoi. A dal don tam pipitu. Om vel ne houdolé barzach. Mais mai honne, nindu. E pet a rien de Le terraire. Ah, Vin nettoyer. ar venteas. Vinteas, mon son. Mais ya me file a veinei. Vel ne. A vel, det ne. Vel ne. Ai, fis quas. Moin ke bars. Oh, vel ne. En skin me fortune droit, o sequoia, ai trau mo sen ma. Ah ja, mais han veon ket den bet kem ne fe o série mos. Ja, da fe. Oh, ben zo koud zwemmen. Ar vel ne. Fel ma c'hwer. Ah, goeie enorm. Ah. Mijn hond is goed en net distribué. Wij ja, tout zijn. Ja, an dra her. Non, toen je misschien staan. Ur sol criage, quoi. Nee, triage. Zeg, alle poes kan, allemaal gaan kan. Dan ik kan kar. Nee, hij heeft lees wat bij daar als ze bent houden. Om zo goeie aan daar neers. Ja. Hier hebben we hoezal. A gouze ma gern maket. Ah, gern. Ah ja. La tremie. Ah. Toen dro na non. Oh ja, non, hallo zo. Dat is wel gewoon benieuwd. Ze moeten bij mij heel hartstikke. Oh, hoe modern geschal. Hoe gewoon gaan, maar hij. Ze zo hier was dat. Oude systeem wel negen weer aan de hoek. Wat elkaar nu. Mon oncle. Quad brov ça? Oh ja. Rijden kan deze. Rennen naar rijden. En ja, un dra zo fas met rien. Peter, zo du. Ka rouge hoeren. Ah, daar gaat het van nu. Ah. Rassalers. Rasteleer. Rasteleas. 3 years. Hoe rasteleer met 3 years. Rijden. Ja, Jean, mais Jean, ja, ma poen brem. Faut zo goed normaal La ket o na chiom an dar perd. Lagen dan kwel. Da zo vei a olo, ne ket? Da wa kokasse. Hij wil doen al ja boys met Piller. bileas. Non, pour malaxer un peu gray. Ja, me fek la d'or bileas. Oh non, bileas land, nou da yes land. Ah ja, me an dra zo. Oh grand. Da difo. Mal van, quoi. Ja, mal. Ar valeas, ne? Rekin me kokasse wa ke fin. Vous savez, je vais me yo zo bit kama voilà. Ja, helemaal scannen dan was je zien. Hag e Jean Georges fer gwez la gnon de zima an dro? Fernand, vi veni zo gwis var la hondis. Ah bon? Mais, He son manuel, na? ah, mais, Normal, quoi. hennes det skud da basku. Ah, ja. Garnes ken ni tra wax do. Hennes troje fa goed bisom an pat. Age, ja. Kedamse. Wel renda, da is de passi. Ah. Da is een sécurité mal ze gwef duur som mas. Also een passi am frekres, a huse debortet. Is kwekin deborten ne. Misschien lag hun over slas am montenern, da net plein kikin am plein la kitopjes. Ah, peus lert, peus kien da o tam traktor. Ah ja, vi na lua tout da det zo ja da. E zo eiz, quoi. Oh ja. A kommet wein, quoi. Ja, skon. C'est bizarre misschien tam tout de furse kino. Mais en dra zo gwir brem an traktor en peus mo da varre an douar. Ja. Douar ve flas et tout. E boun a rin. Alors oblige dans marche arrière parce que Pedersen mort tassen douar men. Tas an douar, ja. Oh, hier ist bien formidable. Kennis we marche moge und ein Trasseur. Verkreise rouge rook. Ah, die hoel na lua brut hovenin na besoer kos hisomeer. Hier hebben ze rouge banan. A riesen rero. Ah, bah non. Ah, bah ja. Ah, hier das genau. Ja, ma den... Ja, juist van die stad. Ja. Ah.
Thierry. Die weet wie alles. Ja. Allee, misschien maar bij je wat is. Ah ja. Ah ja. Ma ket beler da o yon dim na be o deud ga En ga moest fauters ja me gotet hesen o bechom mos pa da an devis a me o pleget a da pleget rui an tamm an o chenou a ben fin gond ma tapet droukañ a hardi a ez o mos allez Pierre-Yves allez a na vet tap han wou command. ja me o a gizon tamm meol Oh, mij gaan mee. Bon. Hoe zou je changer de zaak wat hoor? En nog gebeurt er gewoon aan bij Tomo Braas, Tomo Poel op de naam Banton. Maar ik zei bij Tomo, ik wil nu niet zo een bio om. Ah, viel gut. Ja, kan huis, taal je brouw, zet hem mee boven neer, tak. Dank je zo'n plegen van die.